Goedendag, kijkers en luisteraars. Welkom bij ons programma Alternatieve Politiek. En wel het slotdeel van de serie over ons volkslied. En vandaag hebben we als thema: aan zijn grond zijn wij verpand. Maar voordat wij daartoe overgaan, zou het goed zijn iets meer te vertellen over de afkomst van de woorden van ons volkslied. We weten wel dat Henny de Deel ons volkslied geschreven heeft. Nochtans moeten wij ook doorgeven dat hij gebruik heeft gemaakt van tenminste één tekst of een gedeelte van één tekst dat al bestond. En daarnaast heeft hij ook bij de bewerking van het tweede couplet van ons volkslied ook van een bestaande tekst gebruik gemaakt. Toch, voordat wij daartoe overgaan, moeten we ook weten wat een volkslied eigenlijk betekent. Waarom hebben volkeren een volkslied? Wel, een volkslied is een lied dat dienst doet als volks- of staatssymbool voor een volk of natie, al dan niet samenvallend met of in staatkundig verband. Makkelijk gezegd, een volkslied doet dienst als een symbool voor een volk of natie. En ik denk, en ik heb het gezegd in mijn vorige programma's, dat we heel trots mogen zijn op Henny de Deel, dat we heel trots mogen zijn op ons volkslied. Vandaar de serie ook waarbij ik aangeef wat de waarde van ons volkslied is voor ons volk, wanneer wij ook groeien en willen worden een natie. En ik denk dat als u de serie gevolgd heeft, dat u met mij eens kan zijn, nogmaals, dat wij trots mogen zijn op Suriname en dat wij trots mogen zijn op ons volkslied. En natuurlijk, onze historie is eeuwenlang verbonden geweest aan Nederland, de kolonisator, politiek gezien. Maar we mogen dan hierbij ook stellen dat het Wilhelmus, het volkslied van Nederland, geldt in de meeste gevallen, hangt er vanaf hoe men er naar kijkt, geldt als het oudste volkslied ter wereld. Wij allemaal, de oudere Surinamers, kennen het volkslied van Nederland, het Wilhelmus. En de tekst van dat volkslied dateert van 1626. Maar onder invloed van het opkomende nationalisme, want alle landen hadden nog geen volkslied, maar toen het nationalisme opkwam in de wereld in de 19e eeuw, heeft men meer aandacht gekregen in Europa voor volksliederen. En de meeste volksliederen komen dus van Europa, komen dus uit de 19e eeuw. God zij met ons Suriname, of Opokondreman, Opokondreman is het volkslied van Suriname. En de tekst werd in 1959 officieel vastgesteld door de Staten van Suriname. Wat wij nu noemen de DNA was toen de Staten van Suriname. En in 1959 heeft men vastgelegd volgens de wet dat het volkslied van Suriname uit die woorden die wij nu kennen bestaat. De tekst van het eerste couplet, en dat is het Nederlands gedeelte. Ik heb het al gezegd in de programma's, is geschreven door de dichter met dat pseudoniem Trefosa, Henny de Deel. En hij heeft geleefd van 1916 tot 1975. Trefosa heeft echter 2 regels opgenomen uit de eerder geschreven tekst van J.A.G. Koenders. Het is goed om dat ook te zeggen en te weten. En de tekst van het tweede couplet is een bewerking van het tweede couplet van toen in gebruik zijnde onofficiële Surinaamse volkslied,
Surinames trotsenstromen in 1893 als zondagschoollied geschreven door de Lutherse predikant Cornelis Atses Hoekstra. U ziet dat toen al eigenlijk er een goddelijke inspiratie bestond. Het was een zondagschoollied, het onofficiële volkslied van Suriname, Surinamers trotsenstromen van 1893. Maar we zien toen al dat er een verband zou bestaan, of heeft bestaan, ook tussen het onofficiële Surinaamse volkslied en het volkslied zoals wij die kennen. Die is geschreven door Trefosa Henny de Ziel. Wat de melodie betreft, want elk lied heeft een melodie, kan ik stellen en zeggen dat de gebruikte melodie is van 1876, gecomponeerd door Johannes Constantius de Puy. Johannes Constantius de Puy. En deze goede man heeft geleefd van 1835 tot en met 1924. Vandaar dat ons volkslied een bepaalde melodie heeft. En de woorden komen onder andere voor het merendeel dus van Trefosa, waarbij ook J.A.G. Koenders eigenlijk ook daarbij een bijdrage heeft geleverd. Maar vanavond hebben wij het over, in de serie, hebben we het over ons volkslied. Aan zijn grond zijn wij verpand. En we weten, voorafgaand aan deze zinsnede hebben wij, hoe wij hier ook samenkwamen, aan zijn grond zijn wij verpand. En deze serie is bedoeld om de link te brengen tussen de schepper van de hemel en aarde. Want er is een God die wij bezingen, hebben wij gezien in de 6 vorige afleveringen. Wie is die God, hebben wij bezien in de 6 vorige afleveringen. Maar we zeggen nu vanavond aan zijn grond. Wie is die zijn? Dat is dezelfde God die wij in ons volkslied bezingen. Aan zijn grond zijn wij verspand. En dat spreekt wederom boekdelen over de bedoeling en de aard van ons volkslied. Ons Surinaams volkslied. We hebben de durf, we hebben de visie, we hebben de gedachte, we hebben het denken en we maken de link zonder dat wij daaraan twijfelen. Hebben we gezien in de vorige programma's dat hij onze leidsman is, onze visieman is en dat wij zeggen aan zijn grond zijn wij verpand. Nogmaals, deze teksten die wij in ons volkslied hebben, die link verwijst ons duidelijk naar tekstgedeelten uit de Bijbel. Soms het Oude Testament en soms het Nieuwe Testament. En dat geeft ons volkslied een bovennatuurlijk aspect. En mijn bedoeling is, als presentator van deze serie, mijn bedoeling is, als u dat goed begrepen en gevolgd hebt, dan zie ik in ons volkslied een belangrijke bijdrage en oplossing in alle noden die wij in dit land hebben. Want als wij deze God bezingen en verklaren dat hij het land verheft, dat hij het land leidt, dat we aan zijn grond verpand zijn en waar we ook vandaan komen, zien wij, heeft hij voor gezorgd, want Allah ogri abiwambung. We kennen onze koloniale verleden, we kennen de slavernij, we weten hoe de rest hier gekomen is, maar alasani abiwambung, wat wij meestal zien als slecht, kan en heeft in de meeste gevallen, wanneer wij in geloven, een goede uitwerking. En ik denk dat Henny de Ziel de inspiratie gehad heeft, de gedachte gehad heeft, de band heeft kunnen leggen tussen deze schepper en de anderen die daarbij ook een bijdrage hebben geleverd aan ons mooi volkslied.
Wij weten dat volksliederen gebruikt worden voor speciale en bijzondere evenementen. Wij weten dat wij daarbij eerbiedig staan. En ik heb gezegd in de programma's dat het niet alleen maar eerbiedig staan is, maar dat onze gedachte niet daarbij is en ons denken niet vernieuwd is geworden om wat wij bezingen in ons volkslied en wie wij bezingen in ons volkslied, dat wij geen zuivere aandacht schenken om die woorden in de praktijk te brengen. Omdat die opleving, het opstaan, een geweldige natie kunnen zijn in deze wereld, ons volkslied ons dat biedt. Maar als we God, de Schepper, bezingen als onze God, en dat wij bezingen dat Hij onze koning is, en dat wij zijn volk zijn, dan moeten wij een relatie kunnen zien met Gods volk en het volk van Israël. Dat geeft ons een beeld hoe wij ons zouden moeten gedragen wanneer wij serieus zijn. Ik neem u daarom mee naar het Oude Testament en wel het boek Ezekiëls, hoofdstuk 11, vers 12. Ezekiëls, hoofdstuk 11, vers 12. En daar staat: zo zegt de Heere, ik zal u vergaderen uit de volken en u bijeenbrengen uit de landen waarin gij verstrooid zijt. En ik zal u het land Israël geven. Laat mij het nogmaals herhalen. Zo zegt de Heere, ik zal u vergaderen uit de volken en u bijeenbrengen uit de landen waarin gij verstrooid zijt. Het is een volk. En ik zal u het land Israël geven. In dit geval hoeven wij alleen maar in plaats van het land Israël, het land Suriname in te vullen. Want wij verklaren en wij zingen en bezingen dat Hij onze God is. En we kunnen dan zien wat Hij zegt van zijn volk. Hij zegt, ik zal u verzamelen uit de landen waarin gij verstrooid zijt. En we weten, in ons volkslied heb ik gezegd, dat wij bijeengekomen zijn. We zijn bijeengekomen en verpand zijn aan dit land. Hoe wij hier ook samenkwamen. En als God zijn volk uit de landen verzamelt naar het land Israël, en wij een beeld daarvan zijn, en geloven dat het zo is, en leven naar die woorden, dan zeggen wij dat Hij ons allen, hoe wij ook eruit zien, waar wij ook vandaan kwamen, naar dit gedeelte van de wereld, Suriname, bijeengebracht heeft. Dat is een serieuze zaak. Dat zijn genade, dat zijn liefde ons hier gebracht heeft, zijn barmhartigheid aan ons gegeven heeft, en dat wij Suriname als land mogen gebruiken en ons hart aan kunnen verpanden. Dat betekent dat wij een bijzondere band hebben met dit land. Niet met andere landen in de wereld. Niet met werelddelen buiten Suriname. Waar wij ook vandaan kwamen. Het is goed te weten waar onze voorouders vandaan kwamen. Maar aan dit land, aan de grond, aan zijn grond, zeggen wij, zijn wij verpand. Suriname staat niet zomaar bekend in de wereld als een land dat zeer vredelievend is. Als een land met mensen die liefde tonen aan elkaar, maar die ook liefde tonen aan gasten, toeristen, mensen die dit deel van de wereld bezoeken. En we kennen dat beeld ongekend in de wereld aan de Keizerstraat. En we proclameren dat ook als een voorbeeld. We laten dat zien, dat naast een synagoge een moskee kan staan. Onbegrijpelijk in de wereld, maar wij zien het als gewoon. Wij zijn ten dienste van mensen en we zijn vredelievend in het algemeen. En ik wil niet over het negatieve praten van sommigen van ons. Dat is niet de bedoeling, dat wordt genoeg benadrukt. Het wordt tijd dat wij het positieve benadrukken en laten zien. En men zegt het ook. En wanneer men hier komt en wanneer men Suriname verlaat,
dat ze bijzonder onder de indruk zijn. En dat wij een voorbeeld van de wereld, in de wereld kunnen zijn voor andere volkeren die voor ons eigenlijk bestaan hebben. Maar er is natuurlijk een verantwoordelijkheid. Als wij bezingen dat Hij onze God is. Als wij bezingen dat de Almachtige onze God is. Als wij bezingen dat de Schepper van de hemel en de aarde. Wij zeggen het begin en het einde, de Alpha en de Omega. We zeggen ook Jehovah. Welke naam wij hem ook geven. Als wij zeggen dat Hij het is die wij bezingen, dan is er een verantwoordelijkheid. Want ook Gods volk, zoals Hij het gekozen heeft, het volk van Israël, zeggen wij in de Bijbel, in de Torah, dan zeggen wij dat zij een verantwoordelijkheid hadden naar Hem toe. En wanneer wij ons volkslied als zodanig gebruiken en weten wat wij zingen en in Hem geloven, want u bent niet verplicht te geloven. Maar als u niet verplicht bent te geloven, dan moet u weten dat u, wanneer u respect wilt tonen aan ons volkslied, dat u dat moet doen dan. Maar u weet dat u dat doet zonder te geloven wat u zingt. En ik had het scherp gesteld, maar laat me het vandaag iets milder zeggen. Dan moet u weten dat u op een gemakkelijke manier een huichelaar en een leugenaar kan worden. Omdat wanneer u iets doet waarachter u niet staat, dan weet u in welke positie u komt te verkeren. Maar de verantwoordelijkheid van ons naar Hem toe is bijzonder. En we lezen dat in Ezekiel hoofdstuk 11. En ik heb gehaald daaruit vers 19 en vers 20. En daar staat er: ik, dat is God, zal hun een hart geven en een nieuwe geest in hun binnenste. En ik zal het hart van steen uit hun lichaam verwijderen en hun een hart van vlees geven, opdat zij naar mijn inzettingen zullen wandelen en naarstig mijn verordeningen onderhouden. Zij zullen mij tot een volk en ik zal hun tot een God zijn. Bijzondere woorden, maar ook met een bijzondere betekenis. Laten we even kijken wat er daar staat over Gods volk en wat God zegt van zijn volk. Hij zegt: ik zal ze een hart geven, een hart van vlees geven. Niet een hart van steen dat zich verhardt, niet een hart van kwaadheid, niet een hart van slechte gedachten, maar een hart van vlees. Dat betekent een levend hart. Een levend hart. En zij zullen naar mijn inzettingen moeten leven. Zij zullen moeten wandelen en naarstig, dat betekent ernstig, mijn verordeningen, mijn wetten onderhouden. En dan zegt hij: zij zullen mijn volk zijn. En ik zal hun tot een God zijn. Geldt dat voor Suriname? Staan wij achter ons volkslied wanneer wij zeggen: aan zijn grond zijn wij verpand? En wij zeggen: God zij met ons Suriname. Wat weergeeft dat wij zijn volk zijn, want hij zegt: ik zal mijn volk verordeningen en regels geven om na te leven. En ik zal hun tot een God zijn. En zij zullen mij een volk zijn. Dit is heel ernstig. Dit programma is ook heel ernstig. En ik wil u meegeven, volk van Suriname, dat wanneer wij ernstig dit tot ons nemen, ons volkslied, onze God bezingen, de God van de hemel en aarde bezingen, dan weten wij dat wij in staat zullen zijn elke crisis te keren, niet alleen. Maar dan weet ik ook dat wij in staat zullen zijn om dit volk tot een natie, maar niet zomaar een natie, een machtige natie in de wereld te maken. Misschien gelooft u dit niet, dan moeten wij het proberen te doen. Want geloof zonder werken, zeggen wij, is doodgeloof. Maar wanneer wij niet in staat zijn om wat wij bezingen te doen, of wanneer wij niet willen doen wat wij bezingen, dan zullen wij voor de consequenties moeten instaan. Niemand moet ons dan en mij kan mij dan uitleggen of zal mij kunnen uitleggen
dat wanneer we als barbaren onder elkaar zullen leven. En niet zoals het volkslied dat zegt. En daarom verhef ik eigenlijk Henny de Ziel, de woorden en de God die ons verheft, dat wij in staat zullen zijn om dit land voor ons nageslacht eigenlijk tot een groot en machtig land te maken. Omdat wij dus gekozen hebben de God van de hemel en aarde, hem als onze leidsman, onze visieman te beschouwen, en dat hij dus dit land verheft en wij onbevreesd strijden, streven, nos afreden, dat wij onbevreesd moeten zijn en zeggen en verklaren en proclameren dat wij aan zijn grond verpand zijn. En wij zingen ons volkslied plechtig en we moeten dat ook dan in de praktijk brengen. De consequenties zijn voor ons en de geschiedenis laat dat zien. En ik benadruk nogmaals wat wij anno 2018 en straks in de toekomst, wanneer er weer een wereldcrisis uitbreekt, zullen meemaken in ons land Suriname. Dan moeten wij terugdijftig dit volkslied als ons volkslied hebben verklaard. En achter de woorden zullen staan. En dat niet doen, dan moeten wij weten dat wij medeplichtig zullen zijn aan de ondergang van dit land, van dit volk. En wij nooit tot natievorming zullen komen. God zegt aan zijn volk dat hij dat alles en nog veel meer aan zijn volk kan geven. Maar wij moeten niet vergeten om naar zijn verordeningen, zijn wetten, zijn regels te leven. Want de diepgaande gevolgen zullen komen. Voor ons geldt dus, wat ik vandaag zeg, als een waarschuwing. En hij gaf ook dit aan zijn volk. En we lezen in Ezechiëls 11 vers 21. Maar de wandel van hen die in hun hart verpand hebben aan hun afschuwelijkheden en gruwelen, ik zal op hun hoofd doen neerkomen. Dus het heeft gevolgen. Wanneer we ons hart van vlees die hij ons gegeven heeft verharden, wanneer we ons bezighouden met afschuwelijkheden en gruwelen, zegt hij, dan zal het op onze hoofden neerkomen. En we klagen. Criminaliteit. We klagen. Jeugd van tegenwoordig. We klagen. Waarden en normen die verdwijnen. We klagen en wij klagen, maar wij willen niet geloven in de schepper die wij bezingen. Wij zeggen, hij bestaat niet. En daarom heb ik gezegd, de woorden leugenaars en huichelaars, laat dat niet op ons van toepassing zijn. En er staat, zo luidt het woord des Heere, Heere. Wanneer u zich niet aan mij wil verbinden terwijl u dat bezingt, wanneer u zich bezighoudt met afschuwelijkheden en gruwelen, dan zullen die zaken op uw hoofd neerkomen. Dit is een politiek programma met een geestelijk tintje. En ik zeg daarom, hoe moeten wij dit politiek bezien? Politiek gezien dus een waarschuwing voor diegenen, vooral politici, die het niet nauw nemen met God en ons volkslied. Voor hen politici die dit land plunderen, uitbuiten, vernederen, verarmen, onderdrukken en zichzelf ten koste van alles verrijken, u bent gewaarschuwd. Maar ook het volk zelf. Want wij kiezen bepaalde leiders, maar wij zijn soms net als de leiders. En ik zeg altijd, wanneer ik politiek praat, we moeten niet oppassen dat dit volk even corrupt kan zijn als hun leiders. Misdaden bedrijven zij. Zij verrijken zich ook. Zij verrijken zich ook ten koste van het volk. Bedrijven, mensen die zich verrijken en plunderen. Maar dan praat ik ook over drugshandel, alcoholmisbruik, verslaving aan alcohol, drugs, maar tegenwoordig ook aan gokken. Al de gelden gaan, veel van de gelden gaan, laat me het zo zeggen, naar gokhuizen.
En dan willen wij, wanneer wij de Surinaams volkslied zingen, volk van Suriname, dat God ons moet zegenen. En we gaan er steeds van uit dat wij een gezegend land zijn. Ja, we zijn een gezegend land wanneer we werkelijk de God bezingen van hemel en aarde, maar ook zijn verordeningen en zijn wetten volgen. Dan praten we over geweld tegen vrouwen, maar geweld tegen kinderen, seksueel misbruik, maar ook geweld tegen mannen, verwaarlozing van kinderen en kindermishandeling heb ik dus al aangehaald. Volk van Suriname, wanneer wij ons volkslied voor ons houden en plechtig staan en recht staan en zingen, al de woorden, die zinsneden die ik in de serie, en vandaag is het laatste programma in deze serie. 7 programma's heb ik hier aan gewijd. En wij doen niet wat wij zingen. Wij maken grote grappen. Ons volkslied. Lied van het volk. Lied van de staat. Lied van ons. Laten wij dat niet als een grap zien. En laten wij werkelijk deze God die wij volgen goed bezingen. En wij moeten geloven waarin wij moeten geloven. En dat is in Hem. En wij moeten de zaken in de praktijk brengen. Want we weten volgens datzelfde woord dat geloof zonder werken doodgeloof is. God laat niet met zich spotten, heb ik in een van de programma's gezegd. Hij laat niet met zich spotten. Want wat wij zaaien als volk, zullen wij ook oogsten. Aan zijn grond zijn wij verpand. Aan dit land Suriname is ons lot verbonden. Dit land is ons gegeven door God. Want wij zingen in ons volkslied hoe wij hier ook samenkwamen. Hij heeft in de tijd ook zijn volk naar wat wij nu kennen als Israël gebracht. Uit grote delen van de wereld zijn zij verzameld. Maar hier, als een beeld daarvan, zijn wij ook bijeengekomen. En wij zeggen door dezelfde God, want aan zijn grond zijn wij verpand. En wij zingen recht en waarheid maken vrij. Niet recht van de mensen, niet waarheid van de mensen, maar de waarheid van de God in wie wij geloven. En de kracht van deze God zal ons land groot maken. En het maakt niet uit van waar wij komen en hoe wij ook eruit zien. Dat wij niet op elkaar neerkijken, maar dat wij elkaar waarderen. En dat wij onbevreesd het goede zullen doen. En onbevreesd het goede zullen verklaren. En onbevreesd het goede zullen uitspreken. Daarom zullen wij, en dat voelen wij Surinamers aan wanneer wij in het buitenland zijn. En wij zeggen, er is geen land als Suriname. Daar voel ik me goed en veilig. Daarom zullen wij nergens anders God en ons land willen bezingen dan op deze grond met Hem, met God in gedachten. En dat is ook verwoord in het boek Psalm 137 vers 4 tot en met 6. Psalm 137 vers 4 tot en met 6. Daarin staat over Gods volk en het lied voor God die zij zingen. Hoe zouden wij des Heeren lied zingen? Dit is ons volkslied. Des Heeren lied zingen. Hoe zouden wij des Heeren lied zingen op vreemde grond? Vraagteken. Indien ik u vergeten, dat is God. O Jeruzalem, dat is dus het land. Indien ik u vergeten, nogmaals, dat is het land, Jeruzalem. En we vullen hier in Suriname. Indien wij u vergeten, zo vergeten mij, mijn rechterhand. Zo kleven mijn tong aan mijn verhemelte, als ik uwer niet gedenk. Als ik Jeruzalem, en we vullen in Suriname, niet verhef boven mijn hoogste vreugde. U ziet het, wat Gods volk vindt van zijn land, van haar land. Wat Gods volk vindt, hoe het land bezongen moet worden. Dat wij ons lied willen verheffen in ons land, om ons land groot te maken
want het brengt ons vrede. Veel vrede. Zoveel vrede. Mijn hoogste vrede. Nogmaals, hoe zouden wij des Heeren lied, het lied van God zingen op vreemde grond, vraagteken. Indien ik u vergeten, o Jeruzalem, Suriname, zo vergeten mij, mijn rechterhand. Dat onze rechterhand ons vergeet. Mijn tong kleven aan mijn gehemelte. Ik kan niet meer spreken of zingen. Als ik uwer niet gedenk, als we ons land niet gedenken. Als ik Jeruzalem, Suriname, niet verhef boven mijn hoogste vreugde. Dat ons land boven alles staat. Omdat wij verpand zijn, zingen wij, aan zijn land, aan het land van God. Ik denk dat het duidelijk is dat er geen uitleg meer nodig is. Met deze serie heb ik dus getracht licht te brengen in de gedachten, in ons denken. Dat we weten wat wij doen, wie en wat wij bezingen in ons volkslied. En dat ik daarbij in eigenlijk wat Henny de Ziel heeft willen doen, door het lied voor ons neer te zetten, dat wij het waarderen en daartoe zullen handelen. Ik besluit dan met de woorden: God zij met ons, Suriname.